wij moesten vanuit verder de hele provincie trokken naar Snits. Om geholpen te worden, om vervolgens misschien nog hier in de woonsels naar grens te maken. Kwadlien had RTV NOF met een enquête onderzocht hoe het stiert met de neetzwaar boetenkantoorroeren in de regio. Daarbij waard ek vregen of mensen haar eigen ondervindingen over de neetzwaar delen wonen. Onder de reacties wien ek die van Pieter Jan Koustra en Klaske Roskam. Pauline hier, mijn Lietse jongen die moest op 12 worden en die poepte wat meer, maar ja, kleed dat of wat apartig. En wij hier dat net zo bot in de gaten, maar hij wie vierde fleurig, dus ronden we ermee om. En op een gegeven moment, na 2 weken gedonder water, midden in de nacht water wekker. En krijsen, gillen, paniek en een hele hudde buik. Ik denk, dit is net goed, maar de dokters wacht bellen. En toen had ik die lui bellen. En eerst waar ik nog een kist voor spoednummer kist al een aparte keuze ervan. Kwam ik in die spoedlijn. Die vrouw zei, dit wie voor. Nou, ik jij het wel, die ben adem nog genoeg. Dus die klets me samen waarom in de gewone wachtlijn. Dat ik toch van, wat gebeurt hier? En vervolgens dan eindelijk een vrouw aan de lijn, nog lang wacht zien. Ik denk al met al hebben we 24 minuten aan de lijn hangen. Dat we echt op een gegeven moment toch nog langer wordt, dan bellen we 112 met het kind net. En uiteindelijk toch een vrouw aan de lijn. En toen konden we kiezen van, geven we een ljouwert. Maar wachten het van 2,5 uur op dat moment. Of een snits, dan konden we voor te plak. Nou ja, vanuit verder met een snits is ik wel een eindje toffelen. Maar ja, het maakt wel een tijdswinst van oorloren. Ja, wat doe je? En wie geen 112 volgens de triage is. Dus nou ja, goed, dan kan je daar maar in. Dus we komen in daar die snitzoon. Vrij vlot door de beurt, helemaal top. En toen zei die arts, ze zei, wat doe je hem hier in snit? Je komt helemaal niet verder. Ik zei, ja, dit is die tijd. Doe je? Dit is sneller, vlugger, dus wat maken we? En goed, en toen werd het echt nog heel spannend, want hier is zo'n pine en hier is zo'n oud weekend beeld. Dus het werd echt nog spannend dat zij, dat we eventueel nog een grensmagier in de bandjes moesten. Dus ja, we hadden natuurlijk, je bent hier in Dokkum en einde van de straat zitten dokterswacht. Dus dan ben je hier eigenlijk wel een beetje verwend, maar zoveel zorg dat beschikbaar hier. Maar toch hier we een keer op een zaterdag jonne, zoon kwam thuis. Met een soort van brandwond door een schoonmaakmiddel. Nou, ik vertrouwde het net helemaal en ik vond het net erg genoeg voor de eerste hulp. Maar ik denk, ja, ik wilde net het hele weekend op wachten in. Dus nou ja, dan is de bel je met de dokterswacht. En meestal gaat het goed, maar ja, deze keer toch bijna 3 kwartier in de wacht zien en ik krijg je niet online. Ja, dan begin je als altijd toch wel wat zenuwachtig te worden. Dus in dit geval toch de keus maken van ja, dan ging ik naar de eerste hulp. Wetende dat eigenlijk daar net heftiger genoeg voor wie, maar ja, je wil wel zwaar gaan en dat wie in dit geval in het weekend gewoon net beschikbaar. Maar hoe Jurgens Koustra en Roskam naar de steed van de zwaar in uw regio? Ik vind echt, voor dit soort dingen vind ik het gewoon echt heel min. Dus in het dorp als halen, maar verder wat blaaien, hoe het is. Dan eerder als je jou het best ik ook goed 20 minuten niet al uren verder, afhankelijk van het verkeer. Ja. Nou, en dan denk ik dat het kind zo, ik zit nou in de Westereen, dus ik ben nou ga ik kiezen uit dat ik jou het op Drachten. Ik zit nou heel centraal. Maar als je naar het eerste hoek is, dan ben je gewoon aan de beurt. Ja, het is ook nog wel spietig dat in deze regio net alles meer overal beschikbaar is. Maar ik snap echt dat er gewoon te weinig doktoren en oormeesters in zwaar binnen. Dus dat dit het systeem gekozen wordt. En op het moment dat je zwaar gaat en je gaat naar de Drachten of Ljouwert voor de dokterswacht, dan is het zwaar prima. En de telefonisten, als je ze pakken krijg je direct hartstikke goed. Maar inderdaad, bereikbaarheid is nog wel een dingetje. Ze hebben ook nog een tip hoe het nevens haren beter kan. Dat wij nou voor naar Dokkum komen, dan winnen we het 10 minuten niet Dokkum. Dan wie het voort al foute boel. Maar nou de eerste hulp in Ljouwert, al maak je hem naar grens. Dan die lijntjes is weer volle kwatten. Dus zo best wel gewoon een arts aanwezig wezen kennen. En dan eventueel bellen van goh, maar overleg. En dan eventueel terugsturen. Maar dan ondervangst al de snelheid, de tijd. De ondervangst, de lietse kwaan, de helste druk echt bij de gruttere punten bij. Ja, dus iemand die het wil even een verbond zijn met of hecht. Nou, elke arts maakt aannemen kind dat.
Dus die druk hellen dan echt daar weer wel. Dus ja, ik denk wel dat er wel winst valt te behellen. Deels is misschien online nog wat helpen, maar er is ook wel een website voor volgens mij van dokter.nl. Misschien is daar een aantal dingen mee voortvangen en oors misschien in de wachtrij duidelijker rond ja, van het wordt nog zo lang en ik het alternatief van joh, vind je het te ernstig, wil je net watchen en dan wel naar de eerste hulpdag. De dokterswacht liet in een reactie weten dat ze het spietig vinden dat mensen een negatieve ervaring zou. Ze sissen haar beste dwaan om jongens, nachts en in het weekend vlug goeie zwaar te gaan. Wol roepen ze op alleenig bij echter nee te bellen, want terug een te kwaad telefonisten kan het oors langer worden. De volslijne reactie van de dokterswacht is weerom te vinden in het artikel op www.rtvnof.nl.